Onder de zonbedrouwen is ik Benton Water Solutions. Het bedrijf zit in Zwartkruis, maar had nou ook een meewerker in Ljouwert. BWS specialiseert hem in het meten van de waterkwaliteit. Ons bedrijf, Benton Water Solutions, doet allerlei activiteiten die te maken hebben met waterkwaliteitsmonitoring. Dus wij adviseren partijen hoe ze het beste waterkwaliteit in hun bedrijf of proces kunnen bewaken en verbeteren. De kar om bedrijfsruimte te hieren in de Johannes de Doperkerke had een strategische west. Wij hebben hier de mogelijkheid om samen te werken met veel verschillende partijen. En doordat al die partijen hier geconcentreerd zijn, is het voor ons het mooiste om hier te werken, waar we heel dicht bij elkaar zitten en dus heel snel ook met elkaar die samenwerking aan kunnen gaan. De gemeente Ljouwert is maar wat blijd met de belangstelling van bedrijven die daar vestigen willen op de Wettercampus. Wethouder Henk Dijnem hoopt dat het in de toekomst ook een soort banen opsmiet. De Zomermaalkoer hebben 24 mensen in dienst. Dat betekent het aantal mensen wat hier op de Wettercampus nou werkt, alle politie 200. Dus dat gaat echt een goede kant op. En ja, daar zijn verschillende bedrijven bij. Die willen hier ook produceren.